Wat ben je dan? Ik ben even lekker netjes te varen even. Nou, we zijn in een frikandel speciaal, dus we zijn dan dit weer krijgen even hoor. Ja. Dus de vrouw is nou fut om... Ja, ik zei eruit en even niet op haar. Dus zij is wel een leuke vrouw? Ik weet het net. Maar nog blikken dacht ik, maar op zich gaat het hartstikke best. Hoe lang heeft dat maar haar? Ik denk een week of 6. Een week of 6? Ja, dus dat is nog wel heel pril. Dus, maar ja, tot nota was er wel mij te varen, dus van mij gaat het hartstikke goed. Hè? Dus dan zou je nog een beetje spannend. Ja, er wordt nog wat spannend, ja. Ja, ze mij graag frikandellen, dus hè? Weet dat ik ben. Ja. Ze komt eraan ze verloren. Ja. En hoe is dat erop dan? U zei het was een auto bedroken en daar liet ze haar automaatje. En ze gaan een keer drachten bij hel en ja, dat klikte wel. En ze zitten we in de auto en ze zitten we in de boord. Hè? En je bent gek op vervoermiddelen? Ja, ik ben gek op vervoermiddelen, joh. Hè? De fiets maar wel nog, maar nee, dat gaat verder hartstikke knap. Net om zacht, maar toch gewoon. Oké. Hè? Ja. Ja. Nou, leuk joh. Ze won haar kind, dus ik maak me een beetje rustig houden. Maar dat lukt wel. Volk! Kom er aan. Zweltjes al hier. Je hebt ze wel honger gehad, denk ik, hè? Bilperkes. Dan krijgen we eten. Je wint altijd zweltjes. En eerst toen zei ik zijn Kees, maar ze waren dicht hoor, hè? Want het wordt al stront in het hok. Daar vind ik niks aan. Maar de jongens steunen Kees, dus ik had een slag verlen. En toch is het zweltje, de dag, is droog. En nu vind ik het ook heel mooi. Ik wacht hier wel met smart in de meitijd van, oh, ben een zweltje er al? Nee, nog net. Maar ja, de eerste 5 van mijn tijd. Ja, daar winnen ze weer. Nou, dat ben mijn zweltjes. Ik houd het nou zelf bij. Voor 2 jaar weer 24 april hier het eerste zweltje. En dit hier? En dit hier 15 april. Je zit wel 20, 30 nestjes. Want ze komen heel eind vet, hè? Ze komen uit Afrika dus, uit Zuid-Afrika. Safia kennen ze wel. Ik krijg toort van al dat gepraat. Even een slokje water. Nou, die direct naar bij met z'n drieën op een rij. Mooi zitten bloeien. Die zweltjes maar de boeten weer vleen leren van Heid en de Mem. Die nemen ze mee en dan vleenden ze hier boeten om. En dan oefenen ze al voor een lange vlucht. En toen waren er nog een paar zweltjes, die waren nog maar 14 dagen. Och, ik denk, liet ze beestjes toen ze voortgingen. Ja, maar hadden die lange reis nooit. Dus die komen om. Maar ja, dat is de natuur. Ik vind het prachtig. Ja. Kees dan, ik hul tegen bij de natuur en dat had mij ik te maken. Van hoe ze het misschien ik wel. Maar toch hem, ja, ga ik een hulp leert hoe de natuur in was zit. Dit is mijn leven lidskriel.
Hé? Ja. Altijd aan de leg. Al hoe oud ik ben. We hebben altijd beesten gehad. En Kees was ook een natuurman. Dus ja, beesten, ja, we hebben nooit zonder beesten geweest. Hij wist een hulpbron van de natuur en hij leefde met de natuur. Hij wie een natuurmensen, een liefhebber, echt liefhebber. Want je man leeft nou niet meer? Nee, mijn man is nou een oorleerling jammer genoeg overleden. Hè? Dus ik maak nog alleen nog maar het gaat goed verder. Ja, een keus, hè? Want je hebt je aardig wat rond om je heen, maar je doet het nou alleen nog. Het werk bedoelste? Ja. Ja, maar nou mag ik net op mezelf zweren, maar ik kan goed organiseren. Dus als ik hulp nodig heb, er is Samprotten die mij wil helpen willen. Nee. Ze noemen het hier ontjelden, want hij krijgt zijn zin net. Dus zij wilde er nou heel graag uit natuurlijk, want ze bent altijd wend geweest om boeten. Ze rennen wel eens naar de borden, maar nee, we hebben eigenlijk nooit klachten gehad. Iedereen die vindt een pauw wel mooi en dan komen ze wel weer thuis. En nou ging je wat een klacht kregen, wat hier die in thuis zitten en wat weer er gebeurt? Ja, daar pikte hij jonge plantjes. En nou ja, dat ken natuurlijk net. Als die zijn hobby de tuin is. En ja, daar komt een pauw aan en die pikt je de jonge spruiten. Ja, dat wil ik net. Dat wil ik bij mijn eigen ik net. Ik wil net het spul hebben met de boeren, dus ik ga nu de pauwen opsluiten. En de pauwen moeten nu eigenlijk voort. Want ik kan ze de kop wel afhakken, maar ik ken het wel. Als ik maak, dan kan ik me heel praten, maar dat doe ik niet. Maar ik maak er een goed plakje vastzieken. Vind je het jammer dat de pauwen voort moeten? Ja, natuurlijk vind ik dat jammer. Want de pauwen hadden er altijd bij jet en bij u jet. En ben mijn pauwen en uw pauwen. Een pauw is heel eigenzinnig wat dat betreft. En daar hoor je al van. Ja, natuurlijk. Dan mag ik wat die zeggen, nou. Kom aan. Kom, huppel de puppel, de puppel, de puppel, de pup. Toch? Zo. Rex is toch zoet? Rex is met mijn pop. Ja, maar Rex is met mijn pop. Rex maar dan met mijn curry, toch? Ja, kom. Hij beschermt mij wel. Is dat een mooi gevoel? Het is een heel goed gevoel. Het is echt, mijn jongen. Hè? Het is echt, ik had 3 jongens, maar dit is wel mijn 4e jonkje. Hè? Een beetje van, hij is wel mijn steun op het ogenblik. Ik ben net helemaal alleenig, hè? Dit weer vroeger, wat is vroeger? Maar vroeger een hinnenhok. En hoeveel hing je meer? Nou wel een 3000. Mooie tijd? Mooie tijd, hartstikke mooie tijd, ja. Daar had ik nou ik weer op waarom zien dus. Hè? Ja, tel wat je hebt, niet wat je mist. Hè? Maar die herinnering, die heb ik. Maar je wen je nog graag? Ik wen hier heel graag. Ik wil je beslist net wij.